أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. In de vorige vrijdagpreek werd kort de slag van Taboek besproken. En ik zal hier vandaag wat meer over vertellen. Terwijl hij de achtergrond van de slag van Taboek besprak, zei Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu: toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Mekka veroverde, Abu Amir Madani, die tot de stam van Khazraj behoorde, en vanwege zijn relaties met de Joden en de christenen, was hij goed bekend met hun manier van gebed en aanbidding. Daarom noemden de mensen hem ook priester, maar hij was geen christen van geloof. Nadat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam naar Medina was gemigreerd, vluchtte deze persoon naar Mekka. Toch, toen Mekka ook veroverd werd, dacht hij dat hij met een nieuw plan moest komen, in tegenstand tot de islam. Uiteindelijk veranderde hij zijn naam en uiterlijk en begon te wonen in de buurt van Medina in het dorp Quba. Nadat hij vele jaren van huis weg was geweest en zijn uiterlijk en kleding had veranderd, herkenden de mensen van Medina hem niet. Alleen de hypocrieten herkenden hem, met wie hij een relatie had opgebouwd. Door zich bij de hypocrieten van Medina aan te sluiten, stelde hij voor dat hij naar Syrië zou gaan om de christelijke regering op te zetten en de Arabische christelijke stammen, en om hen aan te moedigen een aanval op Medina uit te voeren. En hij vertelde de hypocrieten dat ze alarm moesten slaan dat Syrische troepen een aanval op Medina zouden lanceren. Dat wil zeggen dat de hypocrieten in Medina dit nieuws daar moeten gaan verspreiden. Hij zei dat als zijn plan succesvol was, beide partijen zouden vechten en de strijd zouden aangaan. Als zijn plan echter niet succesvol zou blijken, toen was er al een mogelijkheid dat de moslims vanwege deze geruchten naar Syrië zouden reizen en hen zouden aanvallen. Als zodanig zal er een gevecht uitbreken tussen hen en de regering van keizer, en hun missie zal volbracht worden. Deze ondeugende persoon zei dat beide scenario's in hun voordeel zouden zijn. Nadat hij deze suggestie had gedaan, ging hij naar Syrië en de hypocrieten van Medina begonnen deze geruchten dagelijks te verspreiden, dat ze zo en zo een stam tegenkwamen. En ze vertelden hen dat het Syrische leger zich voorbereidde om Medina aan te vallen. De volgende dag zouden ze opnieuw zeggen dat ze deze en deze stam waren tegengekomen. En ze vertelden hen dat het Syrische leger binnenkort Medina zou aanvallen. Deze geruchten verspreidden zich zo snel en wijd verspreid, dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het passend vond om het moslimleger te nemen en persoonlijk de confrontatie aan te gaan met het Syrische leger. Dit was een buitengewoon moeilijke tijd voor de moslims. Het was een jaar van hongersnood. Het vorige seizoen heeft weinig graan en fruit opgeleverd en de oogsten van het huidige seizoen was nog niet rijp. Ze waren nog niet geoogst. Het was ofwel eind september, ofwel begin oktober, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op deze expeditie vertrok.
Die hypocrieten wisten dat dit een samenzwering was en dat ze dit samenzweerden met de bedoeling dat als het Syrische leger geen aanval zou lanceren, dan zouden de moslims persoonlijk de Syriërs confronteren en met hen vechten en uiteindelijk vernietigd worden. De omstandigheden van de slag van Mota lagen voor hun neus. Bij die gelegenheid moesten de moslims een zo groot leger trotseren, waardoor ze grote verliezen leden en ternauwernood overleefden. Ze wilden nu met eigen ogen nog een Mota aanschouwen, waarover zij geloofden dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam daarin ook de marteldood zou sterven. Na'udhu billah, God verhoede het. Om deze reden verspreiden de hypocrieten dagelijks geruchten dat ze op deze en deze manier te weten waren gekomen dat de vijand op het punt stond aan te vallen en dat zij op deze en deze manier te weten zijn gekomen dat de Syrische strijdkrachten naderen. En aan de andere kant brachten ze angst teweeg bij de mensen door te zeggen dat het niet gemakkelijk was om zo'n grote vijand te bestrijden en dat ze niet moesten gaan vechten. Het doel van hun onheil was om de moslims Syrië te laten aanvallen. Echter, voor zover mogelijk moeten ze in zo kleine mogelijke aantal gaan, zodat hun nederlaag zo zeker mogelijk zou zijn. Als ze met weinigen zijn, dan is hun nederlaag zeker. In ieder geval heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de situatie in het licht van de binnenkomende rapporten beoordeeld en concludeerde dat als hij de confrontatie met de Romeinen zou uitstellen of hen de tijd gaf om gebieden onder islamitische heerschappij binnen te gaan, zou de schade veel groter zijn. Daarom, ondanks de schaarste aan hulpbronnen en de moeilijke situatie, besloot hij dat zonder de Romeinen enige kans te geven om op te rukken, hij hun grondgebied zou binnengaan en tegen hen zou vechten in een beslissende slag. Hazrat Musleh Maud radiyallahu ta'ala anhu heeft dit elders als volgt beschreven. Toen deze geruchten de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikten, gaf hij bevel dat in plaats van te wachten tot de Romeinen op ons af zouden marcheren en zouden aanvallen, het noodzakelijk was om hen aan de grens te ontmoeten en hen daar tegen te houden. En dus beval hij de moslims zich voor te bereiden. De referentie die ik eerder citeerde kwam uit een ander geschiedenisboek en dit korte fragment is van Hazrat Musleh Maud radiyallahu anhu. Over het algemeen hield de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam militaire expedities relatief discreet. Maar na de Khyber-campagne was de Tabuk-expeditie van die aard dat hij een openbare aankondiging heeft gedaan. Hij waarschuwde het volk voor de ontberingen van de route en de grote aantallen vijanden en spoorde hen aan zich voor te bereiden. Deze overlevering staat in Bukhari. Tegelijkertijd stuurde hij mannen naar Mekka en naar andere Arabische stammen en nodigde hen uit om zich bij het leger aan te sluiten. Anderzijds, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde de rijken aan om hun rijkdommen op de weg van Allah uit te geven. Hij stuurde ook berichten naar verschillende stammen, waarin hij hen opriep om deel te nemen aan de strijd en stuurde gezanten naar hen toe, zoals is vermeld. Daarom stuurde hij Hazrat Burada bin Husayb naar de stam van Banu Aslam, Hazrat Abu Ruhum Ghifari aan zijn volk Banu Ghifar, Hazrat Abu Waqid Lathi aan zijn stam de Banu Lath en Hazrat Abu Ja'ad Damri aan zijn eigen volk. Hij zond Hazrat Rafi bin Maqis naar de stam van Johanna, evenzo Hazrat Noaim bin Mas'ud aan de stam van Ashja en Budal bin Warqa, Amr bin Salim en Busr bin Sufyan aan de stammen van Banu Kaab en Banu Amr. Op dezelfde manier stuurde hij Abbas bin Mirdas naar de stam van Banu Sulaim. In die tijd heerste er in Medina een sfeer van intense angst en bezorgdheid, omdat er elk moment een sterke vijand kon aanvallen. Volgens een overlevering in Sahih al-Bukhari vertelt Hazrat Umar radiyallahu anhu, wij zouden onder elkaar zeggen dat een Ghassani koning zijn paarden al beslagen had ter voorbereiding op de oorlog tegen hen. Dat betekent dat hij al zijn regelingen had getroffen. In een andere overlevering in Bukhari stelt Hazrat Umar, wij waren bang voor een Ghassani heerser. Er werd ons verteld dat hij voorbereidingen trof om ons aan te vallen. Onze harten waren gevuld met angst in deze sfeer. Niettemin
Ondanks deze angsten toonden de metgezellen een buitengewoon geloof en toewijding door hun bereidheid en financiële offers. Er wordt vermeld dat naast deze angst Medina destijds had te kampen met een ernstige droogte, terwijl de gewassen en het fruit op het punt stonden te rijpen. Tijdens deze moeilijke periode waren mensen druk bezig met de voorbereidingen voor de oogst van hun producten, toen de oproep tot jihad werd gedaan. Daarbij kwam nog de extreme hitte en de lange reis van honderden kilometers en het gebrek aan levensmiddelen. Ondanks al deze moeilijkheden, toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de expeditie aankondigde, lieten zijn toegewijde en onzelfzuchtige metgezellen belichamingen van oprechtheid en loyaliteit. Zij lieten hun oogsten en rijpe vruchten achter om zich voor te bereiden op de reis. Hoewel zich voorbereiden op zo'n lange expeditie geen gemakkelijke taak was voor deze oprechte, maar arme metgezellen, was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich volledig bewust van hun ontberingen. Daarom deed hij een algemene oproep tot financiële offers, de rijken aansporend om op de weg van Allah geld uit te geven en anderen te bevoorraden. Hij verkondigde: degene die de Jayshul Usra uitrust, dat wil zeggen het leger dat is verzameld om naar Tabuk te gaan, hij zal het paradijs hebben. Bij deze gelegenheid was de eerste persoon die zijn rijkdom meebracht Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Hij bracht zijn gehele huishoudelijke vermogen mee, wat neerkwam op 4000 dirham. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg hem: heb je iets achtergelaten voor je familie? Hij antwoordde: ik heb Allah en zijn boodschapper voor hen achtergelaten. In een overlevering vertelt Hazrat Omar over een voorval dat hemzelf betreft. Hij zegt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hen ooit de opdracht gaf om liefdadigheid te betrachten, om donaties te geven. In die tijd had hij enige rijkdom, dus hij dacht bij zichzelf: als ik Abu Bakr ooit ergens in wil overtreffen, dan zal het vandaag zijn. Hij zegt: ik heb de helft van alles wat ik bezat meegenomen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg mij: wat heb je achtergelaten voor je familie? Ik antwoordde: hetzelfde bedrag dat ik u heb meegebracht. Ik heb de helft voor hen overgelaten. Toen kwam Hazrat Abu Bakr met alles wat hij bezat. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg hem: o Abu Bakr, wat heb je achtergelaten voor je familie? Terwijl Hazrat Umar radiyallahu anhu aanwezig was, werd dit gevraagd. Hij antwoordde: ik heb Allah en zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam voor hen achtergelaten. Toen Hazrat Umar dit hoorde, zei hij: bij Allah, ik kan hem in niets overtreffen. Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu vertelde dit incident ook in zijn eigen woorden, waarin wordt uitgelegd dat Hazrat Umar tijdens een expeditie dacht: Abu Bakr overtreft mij altijd, maar vandaag zal ik hem overtreffen. Met deze gedachte ging hij naar huis, nam de helft van zijn rijkdom en bracht het naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Het was een tijd van grote beproevingen voor de islam. Toch bracht Hazrat Abu Bakr al zijn bezittingen mee. En presenteerde het aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: o Abu Bakr, wat heb je achtergelaten voor je familie? Antwoordde hij: Allah en zijn boodschapper. Hazrat Umar zei: toen ik dit hoorde, voelde ik me diep beschaamd. Ik realiseerde me dat zelfs vandaag, hoewel ik mijn uiterste best had gedaan om Abu Bakr te overtreffen, hij mij weer eens heeft overtroffen. Betreffende het financiële offer van Hazrat Osman wordt er overgeleverd dat Hazrat Abdurrahman bin Khobab verklaarde: ik was aanwezig naast de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en hij drong er bij de mensen op aan om een bijdrage te leveren aan het leger van Usra. Hazrat Uthman bin Affan stond op en zei: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik neem de verantwoordelijkheid om 100 kamelen te voorzien van hun zadels op de weg van Allah. Toen spoorde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de mensen nogmaals aan om bij te dragen aan het leger. En Hazrat Uthman bin Affan stond weer op en zei: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik neem de verantwoordelijkheid om 200 kamelen te leveren met hun zadels en dekkleden op de weg van Allah.
Toen hij hoorde wat Hazrat Uthman had beloofd, heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de mensen nogmaals opgeroepen om een bijdrage te leveren aan het leger. En Hazrat Uthman bin Affan stond nog een keer op en zei: O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik neem het op mij om 300 kamelen te voorzien met hun zadels en dekkleden op de weg van Allah. Ik zag de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van de preekstoel afkomen, terwijl hij zei: er rust geen verwijt op Uthman voor wat hij hierna ook doet. Er rust geen verwijt op Uthman voor wat hij hierna ook doet. In een andere overlevering vertelt Hazrat Abdurrahman bin Samara dat Hazrat Uthman 1000 dinar aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam presenteerde toen hij zich voorbereidde op Jaysh al-Usra en het op zijn schoot legde. Hazrat Abdurrahman zei: ik zag de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam die dinars in zijn schoot omdraaien en zeggen: niets zal Uthman kwaad doen na wat hij vandaag heeft gedaan. Hij zei dit 2 keer. Volgens een andere overlevering doneerde Hazrat Uthman bij deze gelegenheid 10.000 dinar. Hierop bad de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het volgende gebed voor Hazrat Uthman: O Uthman, moge Allah u vergeven voor wat je in het geheim hebt gedaan en wat je openlijk hebt gedaan. En voor alles wat er gebeurt tot aan de dag des oordeels. Wat hij hierna ook doet, hij hoeft zich er geen zorgen meer over te maken. Volgens een overlevering leverde hij 1000 kamelen en 70 paarden voor de voorbereiding van deze expeditie. Een andere overlevering vermeldt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam het volgende gebed voor Hazrat Uthman heeft uitgesproken: O Allah, wees tevreden met Uthman, want ik ben ook tevreden met hem. Ibn Ishaq vertelt dat Hazrat Uthman zoveel rijkdom uitgaf tijdens de slag van Tabuk, dat geen enkele andere metgezel daaraan kon tippen. Toen een van de handelskarawanen van Hazrat Uthman terugkeerde uit Syrië met een grote hoeveelheid winst, nam hij de kosten van 1/3 van het gehele leger op zich. Hij zei: ik zal de kosten voor 1/3 van het leger dragen. Hij voorzag in proviand voor meer dan 10.000 soldaten en zorgde ervoor dat voor elke soldaat zelfs een schoenveter uit zijn eigen vermogen werd gekocht. Namelijk zelfs de allerkleinste dingen. Hiervoor werd 10.000 dinar uitgegeven naast de kosten voor de kamelen en de paarden. Daarnaast schonk hij 1000 kamelen, 100 paarden en naast andere proviand schonk hij ook 1000 dinar aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Deze 1000 dinar waren apart van de 10.000 dinar, die hij al had uitgegeven aan de voorbereiding van het leger. Bij deze gelegenheid presenteerde Hazrat Abdurrahman bin Auf 100 oqia zilver en volgens sommige overleveringen 200 oqia van zilver. Oqia heeft een gewicht dat gelijk is aan ongeveer 10,5 tolas. Dat wil zeggen tussen 1050 en 2100 tolas zilver, of ongeveer 1,25 tot 2,5 kilogram zilver, volgens de huidige maatstaf. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: Uthman bin Affan en Abdurrahman bin Auf zijn schatten uit de schatten van Allah op aarde. Zij geven uitsluitend geld uit ter wille van Allahs welbehagen. Ze hebben ons veel welvaart gebracht. In een overlevering wordt vermeld dat Hazrat Abdurrahman bin Auf 400 oqia aan goud presenteerde, gelijk aan ongeveer 4500 tolas aan goud. Sommigen beweren ook dat hij 900 kamelen doneerde. In ieder geval wordt er specifiek melding gemaakt van hun offers. In een andere overlevering kwam Hazrat Abdurrahman bin Auf naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: ik bezit 8000 dirhams. Ik heb 4000 dirham voor mijn familie bewaard en ik geef er 4000 aan u. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam sprak een zegengebed voor hem uit, zeggende: moge Allah alles zegenen wat u voor uw familie hebt bewaard en datgene wat u op zijn weg hebt gegeven. Hazrat Asim bin Adi bood 70 wask aan dadels aan. 1 wask is gelijk aan 60 sa en 1 sa is ongeveer 3 ser. In totaal gaat het om zo'n
12.600 kilo dadels. Onder degenen die rijkdom aan de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam schonken, worden de namen van Hazrat Abbas bin Abdul Muttalib, Hazrat Talha bin Ubaidullah, Hazrat Saad bin Ubada en Hazrat Muhammad bin Maslama ook gerekend tot degenen die grote offers brachten. De beloofde Messias sallallahu alayhi wasallam zegt: er was een tijd toen mensen hun leven gaven voor het goddelijke geloof, als geiten en schapen. En hoe zit het met een financieel offer? Bij meer dan één gelegenheid offerde Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu alle rijkdom in zijn huis op, in die mate dat hij geen enkele naald in zijn huis achterliet. Op dezelfde manier presenteerde Hazrat Umar overeenkomstig zijn middelen en openhartigheid, en Hazrat Uthman in overeenstemming met zijn middelen en capaciteiten wat ze konden. Op dezelfde manier waren alle metgezellen bereid hun leven en rijkdom op te offeren, terwille van dit goddelijke geloof. Vervolgens zegt de beloofde Messias sallallahu alayhi wasallam: Allah de Almachtige zegt in de heilige Koran: je zult nooit gerechtigheid bereiken tenzij je uitgeeft van wat je lief hebt. De metgezellen gaven hun rijkdom uit om rechtvaardigheid te bereiken. Hazrat Muslih Maud radiyallahu ta'ala anhu zegt: soms verkochten de metgezellen al hun rijkdom en middelen in hun huizen om de oorlogsgerelateerde uitgaven te dekken. In feite wordt ook waargenomen dat ze soms hun bezittingen verkochten en de rijkdom uitgaven om alle benodigde middelen te verschaffen aan anderen die naar de oorlog gingen. Op een dag kwam de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en zei: ons leger staat op het punt een reis te beginnen, maar de gelovigen hebben daar geen middelen voor. Is er iemand onder jullie die hiervoor de beloning zal ontvangen? Zodra hij dit hoorde, stond Hazrat Uthman op, haalde de rijkdom die hij had verdiend eruit en bood dat bedrag aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan voor de uitgaven van de moslims. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit zag, zei hij: Uthman heeft het paradijs gekocht. In een van zijn preken, terwijl hij het onderwerp van financiële offers besprak, vertelde Hazrat Khalifatul Masih III rahimahullah ta'ala over dit incident op de volgende manier. Er was eens een grote behoefte aan rijkdom tijdens de voorbereidingen op een veldslag. Dat waren dagen van financiële moeilijkheden. Zo is de wereld. Soms zijn er periodes van financiële rust en soms zijn er periodes van financiële moeilijkheden. Het waren dagen van financiële moeilijkheden, maar toch waren er vereisten voor oorlog. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam legde deze absolute noodzaak voor aan de metgezellen en moedigde hen aan om financiële offers te brengen. Dit resulteerde erin dat Hazrat Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu al zijn rijkdom meebracht en Hazrat Umar bracht de helft van zijn rijkdom mee. Hazrat Uthman zei: aanvaard alsjeblieft mijn aanbod om de kosten van 10.000 metgezellen te dragen. Daarnaast gaf hij ook 1000 kamelen en 70 paarden. Op dezelfde manier hebben alle oprechte metgezellen financiële offers gebracht, overeenkomstig hun middelen en capaciteiten. En Allah de Almachtige gaf hen een uitstekende beloning. Het is een grote zegen van Allah de Almachtige dat de leden van de Ahmadiyya-gemeenschap het belang van financiële offers begrijpen. Ik beschrijf vaak voorvallen van mensen die werkelijk alles wat ze hadden opofferden. Degenen die rijk en welgesteld zijn, moeten de voorbeelden van Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar en Hazrat Uthman in gedachten houden en zo de standaard van hun offers verhogen. De armen en de middenklasse blijven offers brengen. Door de genade van Allah de Almachtige zijn er ook veel rijken die de hoogste mate van opoffering doen. Maar degenen onder de rijken die in dit opzicht zwak zijn, zouden zich ook moeten melden om het geloof te verspreiden. In deze tijd is dit voor hen ook een gelegenheid om offers te brengen. De metgezellen boden alles wat ze maar konden en voorzagen in de behoeften van de soldaten die arm waren en geen andere middelen hadden, met rijdieren, zwaarden en andere benodigdheden voor de oorlog. Toen sommige arme metgezellen en vrouwelijke metgezellen 1 of 2 mud graan zouden aanbieden, zouden hun harten vervuld zijn van het verlangen dat ze meer te bieden zouden hebben. Maar de hypocrieten zouden hen bespotten en zeggen: zullen deze mensen de keizer verslaan met handen vol graan? Een mud is een kleine maat, gelijk aan een handvol.
Allah de Almachtige zegt in de heilige Koran over de spot van de hypocrieten. मुनाफिकीन के इस तंज के बारे में अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लज़ीना यल्मिज़ूनल मुतव्विईना मिनल मुमिनीना फिस सदक़ात वल्लज़ीना ला यजिदूना इल्ला जुहदहुम फयस्खरूना मिनहुम सखिरल्लाहु मिनहुम Degenen die kritiek hebben op gelovigen die uit vrije wil aalmoezen geven. जो मोमिनों में से दिली शौक से En aan hen die niets kunnen geven, behalve de opbrengst van hun harde werk. Zij bespotten hen op deze manier. अपने पास कुछ नहीं पाते Allah zal hen en hun spot vergelden. En er zal voor hen een zware straf zijn. और उनके लिए दर्दनाक अज़ाब मुक़द्दर है Onder degenen die hard werkten om financiële offers te brengen, was Hazrat Abu Aqil. Hij bracht de hele nacht door met het putten van water en verdiende 2 saa aan dadels. 1 saa weegt ongeveer 2,5 kilo, dus hij verdiende in totaal 5 kilo dadels. Hij bewaarde 1 saa voor zijn familie en hij nam de andere saa en ging naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Hij offerde alles op wat hij kon. Op een gegeven moment zei Hazrat Musleh Maud: eens deed de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een oproep voor financiële bijdragen en zo ging een van de metgezellen aan de slag. Waarschijnlijk ging hij naar de put van iemand en haalde er water uit. In ruil daarvoor ontving hij een halve ser of 3 pauw graan, die hij vervolgens meebracht en aanbood als financiële bijdrage. Destijds was er behoefte aan duizenden roepies. De hypocrieten zouden spottend zeggen: wat is dit voor een voorbereiding op de strijd? Dit incident komt uit de slag van Tabuk, die plaatsvond tegen de Byzantijnen. Destijds was het Romeinse Rijk het equivalent van de Britse regering van vandaag. Toen Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu dit zei, heersten de Britten over de wereld. Om tegen dat leger te vechten, bracht deze metgezel een paar handvol gerst mee. De hypocrieten lachten. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hiervan hoorde, zei hij: wat weten zij van de waarde die deze gerst in de ogen van God heeft? Het was deze gerst die leidde tot de uiteindelijke overwinning van de moslims. En de Byzantijnen werden verslagen. Niet alleen de Byzantijnen, maar ook de Perzen, wiens rijk wedijverde met dat van de Romeinen. Toch hebben de moslims hem verslagen. Er wordt melding gemaakt van een opmerkelijk voorval met betrekking tot een metgezel. Zoals reeds vermeld, ter voorbereiding op deze expeditie waren de edele metgezellen op hun eigen manier ernaar aan het streven zichzelf klaar te maken voor deze reis en om gehoor te geven aan de oproep tot financiële offers. De rijke metgezellen zouden hun rijkdom en bezittingen aanbieden, terwijl de armen en behoeftigen onder hen zouden werken en het schamele inkomen zouden bieden dat ze hebben verdiend. In deze omstandigheden wordt er melding gemaakt van een metgezel genaamd Hazrat Urwa bin Zaid, die zo'n onschuldige en pure manier van het zoeken naar het welbehagen van Allah de Almachtige had, dat het opviel door zijn uniekheid en oprechtheid. Ook hij behoorde tot de armen en de vrome mensen. Hij had niets te bieden, noch de kracht om deel te nemen aan de strijd. Zo stond hij op een nacht te bidden en terwijl hij overvloedig weende, smeekte hij: O Allah, u hebt ons bevolen om voor uw zaak te strijden en heeft ons daartoe aangemoedigd, maar ik bezit niets waarmee ik mij kan voorbereiden. En uw boodschapper, sallallahu alaihi wasallam, heeft niet genoeg voorzieningen om mij te voorzien, zodat ik kan uittrekken en vechten. En uw profeet heeft een oproep gedaan voor financiële offers, maar ik kan daar ook niet aan deelnemen. Ik vergeef echter iedereen omwille van u, alle onrecht en onrechtvaardigheid die ze ooit tegen mij hebben gedaan, met betrekking tot mijn leven, mijn rijkdom of mijn eer. En ik bied het allemaal aan als donatie voor de moslims. De volgende ochtend presenteerde hij zich voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam samen met de andere metgezellen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam vroeg: waar is degene die gisterenavond zijn eer als donatie heeft aangeboden? Niemand stond op. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam herhaalde zijn vraag, maar niemand antwoordde. Uiteindelijk stond Hazrat Urwa op en vertelde het hele verhaal. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit hoorde, zei hij: verheug u bij hem in wiens hand mijn leven is. U bent gerekend tot degenen van wie de liefdadigheid, van wie de donatie is aanvaard. Wat een prachtige en buitengewone uiting van oprechtheid en opoffering. Allah de Almachtige, die de geheimen van elk hart kent en op de hoogte is van alle omstandigheden, aanvaarde zijn offer en informeerde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hierover.
Ook vrouwen werden niet achtergelaten in deze geest van opoffering. Zij stelden hun sieraden voor ter ondersteuning van de voorbereidingen op deze strijd. Hazrat Sinan Aslamia vertelt: in het huis van Hazrat Aisha radiyallahu anha zag ik eens dat er een laken was uitgespreid voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, waarop parfumflesjes, armbanden, oorbellen, ringen en enkelbanden lagen, die allemaal door vrouwen zijn bijgedragen ter voorbereiding op de jihad voor de moslims. Enerzijds was dit dus de toestand van de oprechtige gelovigen en toegewijden. De hypocrieten daarentegen zetten zich ook volledig in. In zekere zin was dit het laatste plan en de laatste samenzwering van de hypocrieten, en ze waren er vast van overtuigd dat ze zouden slagen. Ze waren er zeker van dat de moslims deze lange reis naar Syrië zouden ondernemen en waren bezeten door de satanische gedachte dat, God verhoede, na'udhu billah, de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam nooit meer naar Medina zou kunnen terugkeren. Daarom probeerden ze ervoor te zorgen dat zo min mogelijk moslims zich bij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aansloten. Volgens hun inschatting, hoe kleiner het leger, hoe groter de kans dat ze nederlaag en vernietiging lijden. Daarom begonnen ze de moeilijkheden van de situatie en de moeilijkheden van de reis te overdrijven, met de bedoeling de moslims te ontmoedigen. Ze probeerden de moslims bang te maken met allerlei excuses, zoals: de hitte is ondraaglijk, de reis is te lang, er zijn nauwelijks vervoermiddelen. Omdat de meerderheid van de inwoners van Medina boeren waren, wiens oogsten klaar waren om te oogsten, en dit gebeurde in een tijd van hongersnood, verspreidden de hypocrieten overal geruchten, zeggende: beseffen jullie dan niet wat voor leger jullie te wachten staat? Het zijn felle en ervaren krijgers. Het is geen gemakkelijke opgave om ze te bestrijden. We kunnen duidelijk zien dat jullie of gedood zullen worden, of dat jullie allemaal gevangen zullen worden genomen. Dit waren de woorden van de hypocrieten. Hoewel hun propaganda geen effect had op de oprechte en standvastige gelovigen, bracht het angst teweeg in de harten van sommigen wier geloof zwak was. Ze begonnen excuses te verzinnen en voorwendselen te presenteren om niet aan de strijd deel te nemen, hoewel de meesten van deze mensen zelf hypocriet waren. De heilige Koran vermeldt deze propaganda van de hypocrieten en hun excuses voor het achterblijven in de volgende woorden. Degenen die achterbleven verheugden zich in hun thuiszitten, achter de rug van de boodschapper van Allah, en waren afkerig van het strijden met hun eigendommen en hunzelf voor de zaak van Allah. En zij zeiden: ga niet naar buiten in de hitte. Zeg, het vuur van de hel is het heetst. Konden ze het maar begrijpen. Ze moeten weinig lachen en veel huilen, als beloning voor datgene wat ze vroeger verdienden. Volgens overleveringen zouden deze mensen voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verschijnen en allerlei excuses aandragen om toestemming te krijgen om niet deel te nemen aan de strijd. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou hen toestemming geven. Er waren meer dan 80 van zulke individuen die onder verschillende voorwendsels en rechtvaardigingen toestemming kregen om achter te blijven. Deze waren een aanvulling op de hypocrieten die bij Abdullah bin Ubay enzovoort waren. Allah de Almachtige heeft de onjuistheid van al deze excuses in de heilige Koran blootgelegd, duidelijk makend dat hun achterblijven te wijten was aan de zwakte van hun geloof en dat hun excuses bedrieglijk waren. Toen de verzen over hen werden geopenbaard, werd er daarmee een waarschuwing afgegeven voor de toekomst, dat wanneer de imam een initiatief lanceert of oproept tot een zaak, hoe men moet reageren.
Het antwoord moet zijn om naar voren te stappen en zorgen dat er op alle mogelijke manieren voorbereidingen worden getroffen om aan een dergelijke oproep te voldoen. Zo zegt Allah de Almachtige: Als het een onmiddellijke winst en een korte reis was geweest, zouden ze je zeker gevolgd hebben, maar de zware reis leek hun te lang. Toch zullen zij bij Allah zweren en zeggen: als we hadden gekund, waren we zeker met jullie meegegaan. Zij verwoesten hun zielen en Allah weet dat zij leugenaars zijn. Moge Allah uw zorgen wegnemen. Waarom heb je ze toegestaan om achter te blijven totdat zij die de waarheid spraken aan u bekend waren geworden en totdat u de leugenaars kende? Degenen die in Allah en de laatste dag geloven, zullen u niet om toestemming vragen om vrijgesteld te worden van het strijden met hun eigendommen en hun personen. En Allah kent de rechtvaardigen goed. Alleen zij zullen u om toestemming vragen om vrijgesteld te worden, die niet in Allah en de laatste dag geloven, en wier harten vol twijfel zijn, en in hun twijfel wankelen zij. En als zij van plan waren geweest om uit te gaan, zouden ze er zeker enige voorbereiding op hebben getroffen. Maar Allah was afkerig van hun opmars. Daarom hield hij hen tegen en er werd gezegd: zit thuis bij hen die zitten. Als ze met je mee waren gegaan, zouden ze je niets anders dan problemen hebben bezorgd en zouden in uw midden heen en weer zijn gerend om verdeeldheid onder jou te zaaien. En er zijn er onder u die naar hen willen luisteren. En Allah kent de onrechtplegers goed. Ze probeerden al voor dit wanorde te scheppen en zij beraamden plannen tegen u, totdat de waarheid kwam en het doel van Allah zegevierde, hoewel ze het niet leuk vonden. Dus Allah de Almachtige heeft in deze verzen de toestand van de hypocrieten duidelijk blootgelegd. En hij richtte zich tot de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, waarin hij verklaarde dat hij, hoewel hij hun valse excuses accepteerde, als hij dat niet had gedaan en hun geen toestemming had verleend, hun hypocrisie voor iedereen zichtbaar zou zijn geweest. Ze hadden hoe dan ook niet de intentie om zich bij de strijd aan te sluiten. Maar in ieder geval verklaart Allah de Almachtige dat het uiteindelijk beter was dat ze achterbleven,
Want als ze hadden deelgenomen, zouden ze tijdens de strijd betrokken zijn geweest bij acties die schadelijk zouden zijn geweest voor de moslims. Hoe dan ook, de uitkomst voldeed niet aan de wensen van deze hypocrieten. De overige details hiervan zullen inshallah in toekomstige preken worden besproken. In de vorige vrijdagpreek had ik het over de aanslag in een moskee in Rabwa. Bid voor de Khuddam die bij dat incident gewond zijn geraakt. Mogen Allah de Almachtige hen allen volledig herstel schenken. Mogen Hij hen beschermen tegen elke complicatie, omdat zulke incidenten vaak nog lang nawerken. Momenteel liggen er nog 3 Khuddam in het ziekenhuis vanwege ernstigere verwondingen, terwijl de andere 5 na de eerste medische behandeling weer naar huis zijn gegaan. Het zal echter een tijd duren voordat hun wonden genezen. Mogen Allah de Almachtige ieder van hen een volledig herstel schenken. En mogen Hij alle leden van de Jamaat beschermen waar ze zich ook bevinden van alle vormen van kwaad en schade. Na de gebeden van vandaag zal ik het gebed voor de begrafenis in afwezigheid leiden van de gerespecteerde Saham Ali Naina Sahib van de Marshall-eilanden, die onlangs op 83-jarige leeftijd overleed in Californië, Verenigde Staten. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij werd voor het eerst met de islam in aanraking gebracht door de predikingsinspanningen van onze missionaris Hafiz Jibril Said Sahib in de jaren 80. Daarna bekeerde hij zich tot islam en trad toe tot Ahmadiyyat. Ondanks de grote tegenstand bleef hij vastberaden en standvastig in zijn geloof. Bij een gelegenheid noemde een senator in het nationale parlement de islam als een illegale en met terreur verbonden religie. Als reactie hierop publiceerde de overledene moedig een verklaring in de lokale krant, waarin hij verklaarde: wij zijn Ahmadi-moslims en hebben op geen enkele manier iets te maken met terrorisme. Deze moedige proclamatie werd een bron van kracht voor de Jamaat. En ondanks de pogingen van de senator om een wetsvoorstel tegen de islam aan te nemen, mislukte de poging vanwege de inspanningen van de overledene. Hij werd beschouwd als een invloedrijk figuur binnen de lokale samenleving. Flahuddin Shams Sahib Naib Amir uit de Verenigde Staten schrijft dat hij de kans heeft gehad om 5 jaar lang op de Marshall-eilanden te dienen. Hij bezocht het gebied regelmatig, omdat het onder de Amerikaanse Jamaat viel. Saham Sahib had Ahmadiyyat aanvaard via Hafiz Jibril Sahib. Aanvankelijk maakten slechts 4 of 5 families deel uit van de Jamaat en het was nog niet officieel geregistreerd. Dankzij de onvermoeibare inspanningen van Hafiz Sahib en de overledene werd de Jamaat uiteindelijk officieel geregistreerd. Nadat Hafiz Sahib terugkeerde, was er een lange periode waarin er geen missionaris werd aangesteld. In die tijd nam Saham Sahib het op zich om de zaken van de Jamaat te beheren tot aan zijn dood. Hij beschermde niet alleen de gemeenschap, maar bleef zich ook bezighouden met tabligh. Ervoor zorgen dat de naam en de missie van de Jamaat nooit zouden wankelen. Wanneer delegaties vanuit het hoofdkwartier op bezoek kwamen, verleende hij met grote warmte en enthousiasme zijn volledige medewerking. Hij trad altijd naar voren en leverde zijn diensten op een manier die zeer vruchtbaar was. Bij de oprichting van de Jamaat op de Marshall-eilanden speelde hij een pioniersrol. Het merendeel van de nieuwe bekeerlingen tot Ahmadiyyat in die regio was het resultaat van zijn inspanningen. Hij was daar ook Sadr Jamaat, de lokale voorzitter. Shams Sahib merkt verder op dat toen hij een missie in Kosrae ging vestigen, Saham Sahib opnieuw zijn volledige medewerking aanbood. Door zijn contacten sloten verschillende personen zich aan bij de Jamaat en met de genade van Allah werd daar een missiehuis verworven en gebouwd. Op dezelfde manier droeg hij ook bij aan de oprichting van missies op Kiribati en een andere locatie door zijn persoonlijke inspanningen.
Shams Sahib vroeg hem eens welke goede daad of kwaliteit hij bezat, die hem de eer verleende zo'n centrale rol te spelen bij de vestiging van de Jamaat op 3 eilanden. Met grote nederigheid antwoordde hij: dit alles is louter de genade van Allah de Almachtige. Er zit geen enkele verdienste van mezelf in. Qasim Chaudhry Sahib, missionaris van de Marshall-eilanden, schrijft dat Saham Sahib ondanks de vele obstakels standvastig bleef in zijn geloof. Samen met zijn vrouw bracht hij veel offers. Een voorbeeld hiervan is dat zijn vrouw een stuk van haar eigen land doneerde, waarop uiteindelijk de eerste moskee op de Marshall-eilanden werd gebouwd. In zijn eigen woorden vertelt hij over het voorval rond zijn aanvaarding van de islam. In 1987 verbleven mijn vrouw Mary en ik in een hotel op Long Island. Toen ik op een ochtend onze kamer uitliep, zag ik een lange Afrikaanse heer. Ik begroette hem met salam en hij reageerde op dezelfde manier. Bij kennismaking leerde ik dat hij Hafiz Jibril Said Sahib was, de eerste missionaris die naar Micronesië werd gestuurd. Naarmate onze ontmoetingen voortduurden en onze relatie groeide, begon hij tegen mij te preken over de islam. Hij liet mij verzen uit de Bijbel zien die de komst van een profeet na Jezus voorspelden. Ik was verbaasd toen ik ontdekte dat er niet 1, maar meerdere verzen waren. In feite bevatte het Nieuwe Testament een profetie waarin Jezus a.s. zichzelf wordt opgetekend in Johannes 16:7, zeggende: ik moet gaan, zodat een ander na mij komt. Dit waren waarheden die ik nog nooit eerder had gehoord. Hafiz Sahib legde alles duidelijk uit, waarbij hij steeds verwijzingen naar de Bijbel gebruikte. Allah de Almachtige leidde mij toen naar de waarheid en mijn hart keerde zich naar de islam. En ik heb het geaccepteerd. Hij vervolgt: toen mensen erachter kwamen dat ik moslim was geworden, zeiden overheidsfunctionarissen dat ze nooit zouden toestaan dat de islam zich op de Marshall-eilanden zou verspreiden. Ik belde Hafiz Sahib, die inmiddels was vertrokken, en hij stelde mij gerust. Maak je geen zorgen, Allah zal de weg vrijmaken. En inderdaad, Allah heeft de weg vrijgemaakt. Op een dag terwijl ik thuis was, kwam er een vertegenwoordiger van het kantoor van de procureur-generaal langs en liet mij weten dat de registratie van de Jamaat was goedgekeurd. Waar functionarissen eerder hadden geprobeerd onze inspanningen te blokkeren, heeft Allah zelf ervoor gezorgd dat de registratie werd goedgekeurd en de documenten werden rechtstreeks bij mij thuis afgeleverd. Ik heb onmiddellijk een kopie naar Hafiz Sahib gestuurd. Hij stelt verder: na verloop van tijd besefte ik dat Ahmadiyyat zich onderscheidt van andere moslims. En ik was daar erg trots op. Een stem in mij herinnerde mij er voortdurend aan dat ik een Ahmadi-moslim ben. En dat was voor mij een eer. 20 jaar lang werd er geen enkele missionaris naar ons eiland gestuurd. En ik werd erg ongerust. Hafiz Sahib had mij geadviseerd om regelmatig te schrijven aan de kalif en verzekerde mij dat er uiteindelijk regelingen zouden worden getroffen. Toen kreeg ik in 2004 instructies van het centrum dat er een bepaald persoon zou aankomen en dat ik hem op het vliegveld moest ontvangen. Toen ik daar aankwam, kwam er een glimlachende heer naar buiten en vroeg naar mijn naam. Ik zei tegen hem: ik ben Saham, en hij antwoordde: mijn naam is Kosser. Hij was Inamullah Kosser Sahib. Vanaf die dag waren we als broers. Samen reisden we naar Kosrai en Pohnpei, waar we een week verbleven. Toen we later afscheid namen, voelde het alsof we elkaar al jaren kenden. Dit is de geest van de islamitische broederschap. Hij concludeert: bij de genade van Allah de Almachtige, nadat ik de islam had aanvaard, vond mijn hart vrede en mijn ziel tevredenheid. Gebed heeft mij veranderd. Mijn vrouw merkte deze verandering ook bij mij. Vanaf dat moment, wanneer ik iets nodig had, vroeg ik het aan Allah. En Allah zou het onmiddellijk verhoren.
Ik heb zijn hulp keer op keer met eigen ogen gezien en uit de dankbaarheid in elk gebed. Zijn kleindochter Julia zegt: hij was een zeer oprechte moslim die kracht en geruststelling uit zijn geloof putte. Hij bracht veel van zijn tijd door in gebed en had een diepe liefde voor het reciteren van de heilige Koran. Hij bestudeerde regelmatig verschillende islamitische boeken. Vaak troffen we hem aan, verzonken in diepe gedachten en reflecties. Mogen Allah de Almachtige hem vergeving en genade schenken. Sommige van zijn nakomelingen hebben Ahmadiyyat niet geaccepteerd. Mogen Allah de Almachtige hen in staat stellen om ook toe te treden tot Ahmadiyyat. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.